Nog maar een paar jaar geleden telde Wanneperveen een bakker, een kapper, een supermarkt, een bankkantoor, een postfiliaal, een autogarage en een slager. Alleen die laatste twee zijn nog over, nu ook de geldautomaat binnenkort uit het dorp verdwijnt. Wij zijn nog mobiel, wij kunnen nog ergens naartoe. Maar er zijn ook mensen die kunnen dat niet. Ja. Dus daar wordt het heel erg lastig voor. Om de pinautomaat rendabel te houden, moeten er maandelijks 4000 opnames worden gedaan. Maar de Wanneperveenigers maken samen slechts 1500 keer per maand gebruik van het apparaat. En dat is voor de Rabobank reden om een einde te maken aan de diensten in het dorp. Nou, het is natuurlijk niet leuk dat er oproer is in dat. Je wilt natuurlijk ook graag als dorpsbelang zijn, dan wil je graag het beste voor je dorp. De supermarkt staat al jaren te koop. De snackbar staat ook leeg. In dit deel van de straat is nu alleen de slager nog open. En die maakt gebruik van de leegte die de supermarkt achterlaat. Vinden we heel jammer dat Wanneperveen steeds minder voorzieningen krijgt. Maar we proberen als enige winkel in het dorp er wel op in te spelen. Door iedere morgen vers brood te hebben. En wat kleine kruidenierswaren van iedere soort, dat de mensen niet naar Meppel, Nijenveen of Giethoorn hoeven voor een vergeten boodschap. Of... Ja, dat vind ik niet leuk als alles een beetje weggaat hier in Wanneperveen. Ik ben er niet mee. Oké. Lang. Alsof het allemaal niet genoeg is in Wanneperveen, blijken de telefoonverbindingen sinds halverwege vorig jaar ook een stuk slechter. De huisarts trekt aan de bel, want de slechte bereikbaarheid kan gevaarlijk zijn. Ja, betekent minder redzaamheid voor mensen. We willen graag dat mensen meer zelf gaan doen. Maar ook gewoon bereikbaarheid voor mensen om hulpdiensten te kunnen bellen. En ook voor ons als dokters om een bepaalde service bij mensen thuis te leveren. Dat kan niet meer. De huisarts vindt het zorgwekkend dat de leefbaarheid in het dorp hollend achteruit gaat. In het plaatselijke woonzorgcentrum staan inmiddels al kamers leeg. Omdat ouderen hier niks meer te zoeken hebben. Nou, ik denk dat er... bepaalde maatschappelijke organisaties zoals de bank toch moet de service in een dorp moet houden. Dat er dan niet gekeken wordt naar wat het kost om het te houden, maar wat het voor de leefbaarheid goed maakt om te houden. En ik denk dat er zeker een bank naar het maatschappelijk belang moet kijken.